Als dit voor de eerste keer is, dan doe je het echt goed. Dat is prima. Ja, het is mijn eerste keer. Ja, voor mij ook, maar ja, doe maar. Mooi pot. Marianne Marije. We zijn hier met een hele leuke doerak op vakantie. Die hebben we voor een week gehuurd. En proberen we nou een beetje steden mee af te varen. En ja, leuke dingen te doen, activiteiten. Ja, want jullie zijn nu in Dokkum. Is het de mooiste stad tot nu toe? Qua Brugge, ik vind zelf het wel een hele mooie stad. Ja. Ja, we zijn meer eigenlijk op zoek gegaan naar ja, gewoon een totaal andere plek. Gewoon ver weg van ons. Ja, want je ziet vaak wel dat nou ja, jongens van misschien jullie leeftijd naar het buitenland toe gaan. Jullie kiezen voor een bootvakantie in Friesland. Ja, klopt. Ja. Wij willen altijd, als vriendengroep zijn we altijd wel heel origineel willen wij zijn. En dat is tot nu toe ons altijd wel gelukt. Overdag lekker varen en bier drinken, hè, dat is het belangrijkste. Kan ik dit ook? Ja, voor mij mag je het proberen. Doe ik het goed? Je doet het zeker goed.